Jean-Pierre, welkom. En voor eerst gefeliciteerd en beste wensen. Hè. Wat mag ik u wensen? Ik hoor daar kampioen zeggen. Geen kindjes meer. We hebben er al twee. Maar vooral een gezond, een gelukkig. En ik hoop van harte met Hanna nog misschien op een mooie plaats eindigen. Waar we kunnen meedingen naar tweede klas. Waarom niet? Oké, dat klinkt heel, heel goed. Ja, applaus. Jean-Pierre, het thema is de nieuwe wind. Hè. De nieuwe wind, dat ben jij, dat zeggen ze toch. Dankzij jou beginnen de resultaten weer te komen. Had je dat eigenlijk verwacht, dat je zo snel al goede resultaten kon boeken met dit team? Ik had een paar ploegen gekregen in de maand juli, als ik in feite ontslagen was in Leuven. Dat me heel verdrietig aangedaan heeft, want in feite, Leuven was mijn club. Ze hebben me daar op een onmanierlijke manier ontslagen in feite. Maar dat is leven, dan komt een nieuwe president en dan moet je daaraan aan toewerken en dan moet je daarin geloven. Ik heb dan verschillende aanbiedingen gekregen van derde, vierde, maar geen enkel ploeg interesseerde mij. En ik heb een match of 5 gekeken van Brussels en van Dender, dat ik in totaal aan 12, 13 matchen gezien heb in tweede klas. Derde klas ben ik nooit niet gaan kijken. Maar plots belt Daniel me op. Dat verhaal van Daniel, dat klopt dus, wat hij daar vertelde. Dat jij in de zetel zat, of moet je dat ontkennen? Ja, maar, dat de zetel is wel juist, maar hij heeft gelogen. Hij heeft mij gebeld. Daniel heeft mij gebeld. Het duurde wel even vooraleer hij zei wie hij was. En hij vroeg wat ik aan toe was. En ik zat in de zetel. Ik heb hem ook gezegd, zit in de zetel. Ja, kunnen wij een keer praten? En ik heb gezegd, oké, wanneer? Ah, vanmiddag. En hebben wij zo snel mogelijk gaan praten met Daniel en bestuur, meneer Van den Broek en Izewijn en nog twee mensen, de belangrijke van de beheerraad bij. En ik moet zeggen, ik voelde onmiddellijk ambitie en je moet niet vergeten, ik ken Hanne. Van vroeger, ik weet dat ze goede spelers hadden. Het is daar heel stil daar, bij die spelers, ze horen daar goede dingen. Maar die spelers zijn zeer belangrijk, zij zijn de belangrijkste. De coach is een tiende van het geheel en dat is zo. Maar ik wist dat hier iets voorhanden was. Als ik een paar namen mag noemen, Thomas de Meijer ken ik zeer goed. Jan Kriel koos ik een beetje. Maar je zei er juist tegen mij daar aan een toog, het is hier echt een familiale club, ik voel mij hier thuis. Dat meen je ook echt. Hè? Ja, maar dat was ook de bedoeling. Ik vond Hammen een beetje het klein Dender. Dender was voor mij een succesreeks en ik vond Hammen een beetje, ik heb hier toch een keer of 8 komen spelen. Eindronde met Leuven, nog een tijd in de vierde klas met Forst. Dan nadien met Dender hebben hier moeten onze tanden stuk bijten om kunnen kampioen te spelen. Ze hadden natuurlijk weer elke keer de referee bij, zoals altijd Hammen. Als ze thuis spelen in die tijd, hadden ze, zoals Daniel zegt, hadden ze een goed publiek. Hadden ze veel kwaliteiten. En ik moet zeggen, ik heb niet lang moeten nadenken om ja te zeggen aan deze club. Je kwam hier toe. Wat voor team kwam je dan tegen? Kwam je een ploeg tegen die gedemotiveerd was? Die ontgoocheling misschien? Heb je veel werk gehad om de spirit er weer wat in te krijgen? Nee. Ik had de eerste training gezien die Walter Mertens aan het organiseren was. En Walter deed dat op een hele goede manier en de spelers waren allemaal happy. Ik zag dat, iedereen gaf zich 200% en ik wist dat men 3 dagen later ging scoren. En we spelen tegen de ploeg die nu achteraan staat. En ik zeg, jongens, we gaan ervoor gaan. We gaan de 3 punten thuis halen en houden en we gaan offensief voetballen. Want ik ben een offensieve en een attractieve trainer. Ik ben geen trainer die gaat spelen in zijn eigen waarheidszone. Daar hou ik niet van. Waarom? Maar dat wou ik je juist vragen. Wat voor soort voetbal wil je graag brengen? Je zegt altijd in interviews, we moeten uitgaan van onze eigen krachten. Dat is toch een beetje jouw motto, hè? Als leven geweest, ik ben 28 jaar trainer. Ik heb 3 maanden geen ploeg gehad op dat niveau. Maar ik heb zelf als speler, was ik een offensieve
Een hele goede, ik mag het van mijn eigen zeggen trouwens, mensen kennen mij hier, een hele goede spelverdediger. Maar ik heb altijd gespeeld met mijn ploeg zoals ik trainde, zoals ik speelde. Offensief, attractief, bewegingsvoetbal, naar voren toe, kansen creëren, maar discipline. Discipline. Als je geen discipline hebt in een elftal, kun je nooit winnen. Dus straks heeft onze... Wat bedoel je met discipline? Want dat zijn verschillende lagen. Dus straks heeft onze vriend Geert gezegd, voilà, kijk, ik heb in Brugge, we hebben veel offensieve spelers. Dat is juist. Veel offensieve spelers. Maar die offensieve spelers moeten ook discipline bijbrengen. Dat ze mee verdedigen. Ze moeten meelopen met die man. Ze moeten daarom hun voet nog niet zetten, maar ze moeten meelopen met die mannen. Voetbal is een sport van 15, 16 mensen. En dat wordt vergeten. Voetbal is combativiteit. Voetbal is naar voren willen gaan. Voetbal is duel winnen. Voetbal is diepte creëren. Voetbal is kansen creëren. Dat is Van der Velde. Ik hou van voetbal voor het doel. Ik hou niet van lateraal voetbal. Het mag lateraal gaan. 1, 2, 3 passes, maar het moet voorin gebeuren. We spelen twee spitsen. We spelen met een concept van 4 middenvelders in de ruitvorm. We spelen met 4 verdedigers, waarvan de backs heel diep mogen gaan. Ik denk niet dat één ploeg speelt in eerste klas, tweede klas, derde klas, vierde klas, zoals ik speel. En dat is niet om te pochen. Ik heb van het jaar 15 matchen gezien in tweede klas. Ik heb er 5, 6 gezien live in eerste klas. Ik ben teleurgesteld in voetbal. Als ik zie hoe trainers een ploeg laten spelen, geen een druk op de bal. Bedoel je dan dat ze te veel op resultaat willen spelen? Ze spelen op resultaat. Ze hebben schrik van bepaalde spelers pijn te doen, want ze zijn hun liefhebbertjes. Je moet goed staan met de betere speler en zo een beetje, maar in feite, dat is het niet. Hè. Je moet iets voor ogen hebben en je moet een doel hebben en daar moet je naartoe werken. En dat is ook de reden waarom ik 7 keer kampioen gespeeld heb. Waarom? Ik denk dat ook Daniel een palmarès heeft. In de zin van, ik alleen speel Daniel iets verdedigend volgens mij. Volgens hem niet, hè. Maar hij speelde wel met de beste voorlijn en de middenvelders van gans België, hè. Quinten Lier op middenveld, van voren de Vlies en de Pouillons, en noem maar op, hè. En de Van Gelders en de Borger heeft hem allemaal gehad, hè. De beste van België, hè. Ik zeg het u, hè. Applaus. Maar toch moeten we ook realistisch blijven. Elke trainer heeft ook zijn wensen, heeft zo'n lijstje. Hè. Wat ontbreekt er nog in onze ploeg? Stel, Sinterklaas komt bij jou. Dat is de voorzitter die er niet is op dit moment, die komt dan bij jou. Wat zou je graag nog willen hebben? Wat moet er meer komen in onze ploeg? Meer scorend vermogen? Voor mij moet er geen nieuwe hoofdpersonage komen. Maar het mag wel iemand zijn met veel geld als hem komt. Maar meneer Van den Broek of meneer de Izewijn of ook wie het is bovenaan, is voor mij heel bekwaam. En die mensen doen dat zeer goed. Maar wie dat komt, dat maakt mij niet uit. Waar wil je versterking? Concreet. Maar dan moet je eerst een goede mens hebben of sponsoren met geld. En dan kun je pas praten over de toekomst. Ik weet dat we op de goede weg zijn. Maar ik zou in elke lijn een hele goede willen. In elke lijn. Want we hebben een goede ploeg. Wij hebben een heel goede verdediging. Of liever gezegd, we hebben een hele goede doelman. Twee goede doelmannen, echt waar. We hebben een goede verdediging. Waarvan ik denk dat ik die jongens kan iets bijleren nog. En sterker laten worden. En scherper laten worden. Daar ben ik zeker van. Als men daar nog een kunnen bij creëren. Liefst een linksbak. Liefst. Als men op het middenveld. Kunnen nog een goede middenvelder, zo'n subtiele middenvelder die een beetje meer klassen heeft. Je bedoelt een creatieve middenvelder? Ja, à la Vargas, hè. À la Vargas. We gaan het zo zeggen, Geert, à la Vargas, hè. Maar zo, nee, het moet er een Vargas niet zijn, het moet een goeie zijn. Het moet iemand zijn met brains, het moet iemand zijn die kan een pas geven. Een laatste pas geven, het moet iemand zijn die kan iemand voor doel zetten. Het moet ook iemand zijn die kan het voorbeeld geven. En dan uiteraard nog een puntspeler bij, want in feite, we klagen niet over de puntspelers. Puntspelers zijn goed. Ze bewegen iets te weinig, vind ik persoonlijk. Ze gaan te weinig diepte opzoeken. Waarom? De meeste ploegen spelen met één spits. Waarom? Ze schijten in hun broek in het hedendaagse voetbal. Het concept in overal, ga maar zien, overal,
spelen ze een 4-5-1. Eén spits, twee vleugelspelers en drie middenvelders. Dat is overal. Waarom? Ze hebben zo bang en ze willen al de ruimte ontnemen van de tegenstrever. Terwijl het mooiste concept is twee spitsen, vier middenvelders en vier verdedigers. Het mooiste concept, waarom? Je kunt de ruimte ingaan, je kunt de hoeken ingaan. Als je diep speelt, heb je steun, spelers. Vier man die een steun zijn van die twee spitsen. Dus in feite, dat is mijn spel al jaren. Maar zo heb ik ook altijd gespeeld. En ik was die nummer 10 in steun van die twee, maar ik had nooit nummer 10, ik had nummer 7. En ik speelde in steun van een spitsen en ik was altijd de eerste erbij. Want dat moet je zijn. Als die een bal diep is, moet je erbij zijn. En ik vind dat we dat iets te weinig doen. We spelen iets te weinig diepte. We spelen goede voetbal. Maar ik wil iets accurater spelen. En iets minder in verdediging nonchalant spelen. We spelen soms iets nonchalant. Tegen Capelle gaan maken met één foutje. We verliezen de match, hè. 1-1. We hebben alles gedaan. We hebben met drie verdedigers gespeeld. We hebben met vier spitsen gespeeld. Iedereen is getuige ervan. Dat was een match om van te snoepen. Maar wat koop je ermee? Nul. Je hebt 1-1 en je gaat moeten winnen met 1-3, 1-4 of 0-3, 0-4. We maken één foutje. Dat moet eruit. En nu gaat Geert de Vlieger zeggen van, ja, eerste klas. Nee, in derde klas is dat ook zo. En in vierde klas is dat ook zo. En provinciaal is dat ook zo. Want in voetbal is één ding spijtig. Eerste klas is belangrijk en voor de rest, ze nemen ons allemaal in de maling. Wij zijn de vuiligheid van de profliga. Wij. Tweede, derde enzovoort. En ik vind dat schandalig. Alhoewel we ook mooi voetbal kunnen brengen. Dat heb je al bewezen. Ja. Ik heb ploegen zien spelen van het jaar. Dat ik naar huis ging en tegen mijn vrouw zei, wat hebben we gezien vandaag? Wat hebben we gezien? Om te lachen. Om te schreeuwen. Jongen. Geef mij hammen, hè. Dat is hier terug voetbal, hè. Wat vinden wij ervan, dames en heren? Ja. Jean-Pierre, we gaan even de persoonlijke tour op. Je hebt al een mooie carrière achter de rug. Hè. Het is nog niet gedaan. Hè. Je mag lang blijven, geen probleem. Mag ik het even hebben over Dender? Ja, je zweeft ervan. Over Dender. Hoe kijk je terug op dat avontuur? Want het is een beetje in mineur afgelopen. Wow, schitterend, hè. Schitterend. Ben je kwaad op Boskamp? Nee, ik vind dat een schitterende vent. Ik vind Johan iemand die waar je mee kunt lachen en plezier maken en over voetbal praten, maar ja, wat hem in Dender gedaan heeft en Beveren, dat is iets te weinig en is niet om voor mij te zeggen wat er allemaal gebeurd is, maar ik vind dat hem... Maar toen hebben we wel jouw kwaliteiten leren kennen, hè? Ja, in Dender vond ik het wel, ja. Ik ben naartoe gekomen, stond de derde laatste, zoals Hammen, hè. En we hebben direct de eindronde gespeeld. Dit kan nog, hè, in Hammen. Dit kan nog in Hammen. Dat zouden we graag hebben, ja. Waarom zouden wij in derde geen periode kunnen afdwingen? We zijn nu op één punt van de eerste. We hebben zware wedstrijden, maar zij hebben ook zware wedstrijden. Want je moet tegen Hammen spelen, die normaal een goede ploeg is. Dus ik denk, zaterdag, als Hammen goed speelt thuis en ze luisteren een beetje de spelers, dan kunnen we zaterdagavond winnen. En als we zaterdagavond winnen, ligt alles open. Veel druk op de bal, hè, Jean-Pierre? Dat is... Altijd naar voren toe, hè. Druk, hè. De spelers hebben dat niet graag, want ja, dan moeten ze ja, werken en dan moeten ze naar voren toe, moeten ze meedenken en dan moeten ze concentratie hebben. En dat zijn zaken waar ik op hamer en train en ja, dat is niet zo evident, maar actueel doen ze het redelijk goed. Nog even over Dender, hè. Dus in tweede klasse, Dender, Leuven, tweede en derde plaats. Voor wie supporten jullie eigenlijk? Want ze hebben tegen elkaar gespeeld voor nieuwjaar. Dender heeft gewonnen. Voor wie heb je eigenlijk gesupporterd? Maar ik ga eerlijk zeggen, hè, na 35 minuten was het 1-0 voor Dender. En het publiek begon naar het publiek van Leuven te schreeuwen van JP! JP! Wat doet dat met een mens? Oh, schitterend, hè. En dan maakt Dender 2-0. Yes! Echt waar? Yes! Waarom? Ah, dat is uw hart dat spreekt. Dat is uw hart. Ik was met de president, meneer Van Rooij. Schitterend. Ik heb een mooie avond gehad. Ja, hart ligt bij Dender en minder bij Leuven. Begrijp ik het goed? Moeilijk, hè? Moeilijk, ja.
Eigenlijk zou je hard voor Hanne moeten zijn nu. Maar ik moet zeggen, ik heb hier al lieve mensen ontmoet, echt waar. En ik moet zeggen, ik heb ook gekozen voor Hanne daarom, omdat ik persoonlijk vind dat Hanne een beetje klein dender is. En ik vind dat wij met Hanne, met deze structuur, met dit bestuur, met deze spelers, met deze accommodatie, als ik vanavond zie hoe het terrein erbij ligt, spijt me geen verlichting. Je moet zien hoe het plein ligt. Ik heb gevraagd aan de man die de treinen verzorgt, van het tweede terrein te bollen enzovoort. Dat is allemaal vandaag schitterend geregeld. Hè. Dat is een biljart. Dat is een biljart, het tweede plein. Je moet zien, er zijn weinige ploegen die zo een eerste plein hebben, gelijk wij het tweede plein hebben, tot en met derde klasse. Ik zeg niet tweede klasse, niet eerste klasse. Maar zoals we nu werken, zijn we de goede weg. Alleen moet ik vragen aan het bestuur, zorg dat we volgend jaar nog iets meer beter potentieel hebben. Want ik zou graag volgend jaar meedoen voor een titel. Oké, wij ook. Jij bent aan de zijlijn zeer expressief, Jean-Pierre. Ik zit je soms te observeren. Je zit niet stil, hè. Je staat constant aan die lijn. Je loopt van links naar rechts. Is dat de stress? Is dat jouw manier van coachen? Is dat om de spelers te prikkelen? Waarom doe je dat eigenlijk? Ah, ik ben zo geboren, hè. Geen zittend gat. Maar, ik loop elke dag. Ik wandel elke dag. Het is een van de twee. Ik heb een mechelaar en die laat me lopen en die moet mee buiten. En... Ja, maar antwoord is op mijn vraag. Waarom doe je dat? Is dat om de spelers te prikkelen? Maar ik hou van voetbal. Ik ben een winner. Ik wil winnen. En ik hoop met mijn manier van dat ik wil winnen, dat de groep dat ook, dat ik het overbreng op de groep. Ik hoop dat. En ik vind dat ik daar van tijd in slaag. Maar het moet nog meer. Ze moeten nog meer naar mij luisteren. Ze moeten nog meer naar voren toe. Ze moeten nog scherper zijn. Ze moeten nog meer agressiever zijn. Ze moeten nog meer duels winnen. En ze moeten nog meer voor de goal komen. De boodschap is begrepen. Jean-Pierre, je hebt het fantastisch gedaan. We hebben veel bijgeleerd vandaag over voetbal en over wie je bent. Geef hem een daverend applaus, Jean-Pierre van der Velde. Ja, nee.